Het regent de laatste weken archeologische vindsten in Friesland. Maar ook deze, in het centrum van Dokkum, maar er wezen. Maaiwerkers van Vitens troffen juist bij werkzaamheden op de hoeken van de Anjelierstraat en de Kloostersingel een eeuwenoud graaf aan. En waarom is dat zo bijzonder? We doeken de Dokkumer skieten zien. Hier op de markt had een begraafplak west, dat wie bekend. Maar dat de graven Hielendal onder de Kloostersingel is, en liet ze 100 meter verderop, dat is nee. Heb je nog een idee hoe oud het is? Nee, dat waren we eigenlijk nog net vol van te zeggen. Dit kan bij wijze van spreken van rond 1600 wezen. Maar ja, gewoon dat die gebieden van de markt misschien in het verleden wel mee verbonden is met dit gebied. In de oude kloostertuin van de oude kerken hier in Dokkum. Dat het misschien ook nog wel volle ouder wezen kan. Maar ja, daar vragen we graag de deskundigen een oordeel over. Hoe oud zeg ik binnen, de gemeente giet altijd hoeden om met graven die het voen worden. Het veenplak zal in graven onderzocht worden door archeologen. Er komt er zo goed als wist nog meer graafkisten lezen. Er is nog stopt met de werkzaamheden, maar het is wel, de ondernemer had eigenlijk al een hoeken van een tweede kist al ontroffen. Dus op het moment dat je verder graven, dan ga je kans dat je misschien nog wel 1 of 2 kisten extra onttreffen. En het is wel dat die... Ja, er zit wat aluminiumlaag in de ondergrond, dus het is vrij goed geconserveerd blijven. Het is nog net duidelijk wat er krijgt met de graven gebeuren zal. Na alle gedachten worden ze verplaatst.